So, Nehelenia, goddess of the lowlands, of Godin van de Nederlanden, of Lage Landen. Ja. Dit is een hele bekende votief. Dit is eentje in het Rijksmuseum van Oudheden in Leiden. In Leiden trouwens, bij RMO, zijn heel veel van deze motieven. Dus ik zou iedereen, als je iets meer over Nehelenia wil weten, zeker naar Leiden gaan, naar RMO. En helemaal daarboven hebben ze een hele soort kanon van Nederland. Maar daar hebben ze ook bij de Romeins afdeling, hebben ze ook heel veel van deze motieven, wat er inderdaad werden gevonden bij Colleen's plaat. Daar zijn ze nu te bewonderen. Ja, onlangs in de jaren 70 spoelden heel veel Nederlandse motieven aan de Zeeuwse wateren. Hoewel ze verreweg de bekendste inheemse godin van Nederland is, zijn er maar liefst 370 altaren, beelden en beeldjes van haar verschenen. Maar ze is vrijwel onbekend. Haar naam heeft nooit de Nederlandse nationale geschiedenis of schoolboeken gehaald. Gelukkig was er in de jaren 90 een hernieuwde belangstelling voor Nehelenia. Nou, in deze presentatie probeer ik inderdaad meer van die onderzoek, maar ook meer onderzoekswerk aan jullie te laten zien en horen. Is ook eentje, een beeld in RMO in Leiden. Beetje verweer natuurlijk. Hier denken ze dat ze tempels waren. Zijn eigenlijk nu onder water. En de eerste tempel, denk ik, stond direct aan de kust bij Domburg op Walcheren. Hier hebben we Walcheren. Dus richting Rotterdam en dus richting Antwerpen, België. Dus hier is Zeeland. Vroeger was er een inham in de Hoge Duinen. Dit was een soort zeehaven voor de Romeinse vloot. Daar stond de tempel op een hoge duin, midden in een soort bos bij een zoetwaterbron. Een storm in 1647 legde de fundamenten bloot op het strand van Domburg, omzoomd door boomstronken. Tegenwoordig liggen de fundamenten van de tempel ver in zee en zijn ze bedekt met zand en zeewater. De tweede tempel ligt voor de kust bij het dorp Colleensplaat op Noord-Beveland. Daar stroomt water van de huidige Oosterschelde. Daar lag een Romeins dorp met een rivierhaven, Ganuenta genoemd. Het dorp met tempel al aan het einde van de 4e eeuw na Christus, die later werd opgeslokt door de Schelde. Pas in 1971 zag een kwam een vissersvaartuig langs en zagen ze inderdaad de mannen zagen gewoon de eerste altaren. Ja, dit is van 1674. Er is een tekening gemaakt. Maar in 1971 zijn meerdere ook boven water gekomen. Echt letterlijk boven water gekomen. Met deze enorme vondst zijn er honderden duiken gemaakt. Maar mensen moesten wachten tot springtij, wanneer de sterkste stroming het zand van de tempels wegspoelt. Dan moest men nog 25 meter duiken om de fundamenten van de verzonken tempel te vinden. Iets over de schenkers van de Nehelenia votieven. Er zijn over een grote meerderheid mannen. En volgens de Latijnse inscripties op de altaren kunnen we inderdaad hun namen ook lezen. Hierop hebben ze zich laten vereeuwigen, altijd met voor- en achternaam. Verschillende inscripties vertellen ons dat het votief altijd werd geplaatst om dankbaarheid te tonen voor een veilige doorgang over de Noordzee. En we mogen aannemen dat andere altaren op dezelfde reden waren ingewijd. Een typisch inscriptie aan de godin Nehelenia. Wegens naar behoren bewaarde goederen. Marcus Secundius Silvanus, handelaar in aardewerk met Groot-Brittannië, zijn gelofte gewillig en terecht vervuld.
Waar komt de naam Negerlenni vandaan? De naam werd pas bekend toen de boutieren aanspoelden bij Colijnsplaat. Dat is op 5 januari 1647. Er werden ook andere beelden gevonden, onder meer van Neptunus. Dit leidt het idee te versterken dat dit gebied rond Domburg een belangrijke heilige plaats was voor de Romeinen. De beelden, votieven en altaren waren ondergebracht in de kerk in Domburg. Helaas zijn veel vernietigd in de brand van 1848. Gelukkig waren heel veel schetsen van de votieven gemaakt en zijn de inscripties in het Latijn vrij duidelijk. Patricio benadert de stempel, and mainly finds traces in Welsh. En via Celtic is Nehelenia terug te vinden bij de Latijnse. Ik heb het hier in het Engels natuurlijk en ik lees het Nederlands. Dus zo zie je me weer, een beetje double dutch in the end. So the Celtic word, the reconstruction, was actually Harlan, meaning sea, which go with the prefix ni of ne, meaning on and at, and would form the basis for the name Nehelenia. The word formation is then structured as follows. First, the prefix ni, by, then the middle part, halen, see, and finally the suffix ya, Nehelenia, which makes the feminine derivations taken together. And the name would then mean she who is by the sea. Annelien van der Meer vertelt iets meer. Zij denkt dat Nehelenia heeft een duidelijke relatie met het water. Ze staat met één voet op de boeg van een schip. Als ze zit, houdt ze soms marine onderdelen vast. Dit maakt haar tot stuurman, gids en patrones van de schippers die vanuit Zeeland over de Noordzee varen. Via de wateren is ook een verbinding met de onderwereld, met het land van de godin. Helle of Holle, die haar naam geeft aan Holleland of Grottenland. Nehelenia heeft ook een connectie met de onderwereld, getuige het symbool van de hond naast haar. Daar zien we straks meer over. En de symbolen bewijzen dat Nehelenia 3 invloedssferen heeft. De bovenwereld, de aardse wereld en de onderwereld. Dit maakt haar tot een moedergodin. Ze is geworteld in de aarde, in het land van de voorouders, voormoeders. Nu bleef ze een oude, een pre-Keltische moedergodin te zijn. Ja, uit wat we inderdaad uit de clanmoeders noemen. Het leidt in ieder geval op dat de naam Nehelenia specifiek is voor deze regio. Hier zien we nu verschillende van die altaren, votieven. De meeste zijn hier inderdaad ook te vinden in Leiden. Er was een keer ook een constructie. Bij Albert Pearson in Amsterdam hebben ze ook onderzoek gedaan. En hier zijn ook een paar reconstructies. Ze denken dat ze votieven waren zeker gekleurd met rood, blauw en donker. Zo'n terracotta kleur. Zo, we zien dat ze vaak op een troon is opgesteld. Boven haar hoofd is de schelpvormige luifel. Dat is deze, bedoelen ze hier. Dit zijn symbolen van de bovenwereld. In de aardse middenwereld heerst ze over het leven, gevende kracht van de natuur en vruchtbaarheid. Kijk, ze heeft altijd, zijn altijd vruchten. Ze houdt hier ook vruchten in een mand op haar schoot. Ze heeft altijd een fruitmand in haar linkerhand. In haar rechterhand kan ze een bos tarwe stengels houden, groente of zelfs een lange stuurriem of helmstok vasthouden. Ze is inderdaad stuurman die het schip veilig over de wateren brengt. Er zijn appels, symbolen van de onderwereld. We hebben gisteren
bij de presentatie van Jiske ook gehoord dat appels zijn vaak inderdaad met de onderwereld verbonden. Bij haar linkervoet staat bijna altijd een grote mand met appels, mogelijk granaatappels, de vruchten van de onderwereld. Aan haar rechtervoet staat haar trouwe metgezel, de hond, die vaak tegen haar opkijkt. Kijk, hier zie je ook duidelijk. Samen met die dier leidt ze de zielen van de overledenen over de wateren van het hiernamaals naar de andere wereld. Ze baart ze in een nieuw leven en toont zich zo een echte moeder die ook in leven na de dood voor haar kinderen zorgt. Zo, hier zijn meerdere van de motieven. Hier zie je ook dat er schetsen waren gemaakt voor het vuur in Domburg in de kerk. Gelukkig maar. En hier zien we ook een grote gelijkenis met beelden van de drie matronen, wordt gezien ook in Duitsland. Er schijnt een duidelijke relatie tussen de triple Nehelenia. Of de drie Nehelenia's, dat zie je in deze beeld. En vaak wordt de drie Nehelenia's ook verwant met de drie dames uit Duitsland. Op de matronenaltaar zie je een jong meisje of de maagd in het midden zitten met los lang hangend haar dat in een deel valt. Ze stelt de aarde of de middenwereld voor. Links van haar staat haar moeder met een grote ballonvormige hoed. Ze stelt de zon of de bovenwereld voor. Rechts van haar staat haar grootmoeder. Hier zie je ook trouwens in het midden dat de maagd een stuk kleiner is. Dus rechts van haar staat haar grootmoeder, die dezelfde ballonvormige grote hoed draagt die de maan of de onderwereld voorstelt. Wat betekent deze drie eenheid? Ten eerste symboliseren de godinnen de verbinding tussen de boven, midden en onderwereld, tussen zon, aarde en maan. Ten tweede kan de drie eenheid ook wijzen op de wisseling van de seizoenen op het land, in de lente, zomer, winter, nieuwe lente. Altijd symboliseren de drie godinnen de relatie tussen creëren, onderhouden en transformeren. Dan zijn de drie dames uit Duitsland, de drie matronen. Natuurlijk, de verbintenis is inderdaad dat ze allemaal de moeder voorstellen. Die drie matronen waren heel vaak in Duitsland aangetroffen in de steden Keulen, Bonn, Trier en de Duitse Eifel in het hart van deze driehoek. In Duitsland zijn 850 altaren gevonden, getuigen het feit dat ze ook in Duitsland zeer populair waren. Maar in tegenstelling tot de situatie in Zeeland werden 10% hiervan geschonken door een vrouw. In Duitsland zag je veel meer de vrouwen hiermee bezig waren. En de vrouwen kwamen ook vaak een oogst, vaak ook met appels, om inderdaad de matronen te danken voor hun oogst. Met liefst 100 waren met bijnamen gerelateerd aan lokale klannamen. En die werden soms op de inscripties ook gevonden. Dus het is leuk om inderdaad verder onderzoek te maken bij de beelden in Duitsland. Beeldtaal op de altaren, we zien ook veel bomen en takken. Dan zie je ze inderdaad ook. Net bij deze kun je net een bovenste schelp zien. Maar hierboven hebben ze ook natuurlijk allerlei symbolen, maar het is niet zo duidelijk hier te zien.
Zo we zien de boom des levens, de vruchten van de boom des levens, de hoorn van overvloed met vruchten van de boom. En tenslotte zien we ook af en toe een slang die zich om de boom des levens kronkelt. In Zeeland zien we ook af en toe ook een slang. Zien we ook de slang die in de verhaal van Adam en Eva voorkomt. En gisteren zagen we ook inderdaad hoe de appel wordt ook verbonden aan het verhaal van Adam en Eva. En soms onterecht, dat waren dingen die foutief vertaald. Maar je ziet inderdaad hier, de Romeinen hadden ook vaak een slang. Die werd gewoon aangetoond als zijnde gewoon lokale natuurgeesten. Of lokale goden en godinnen. Voor de Romeinse tijd werden moedergoden in het open lucht vereerd in de vorm van een boom of een houten beeld gemaakt van een heilige boom. Je vindt de heiligdommen in de buurt van bronnen die uit de aarde opzwellen, snelstromende rivieren en stilstaand water in de buurt van moerassen. Met name wateren die uit de aarde opborrelen, zoals bronnen en ondergrondse rivieren in grotten, worden als zeer heilzaam en vruchtbaar ervaren. In de perceptie van de ouden borrelen ze rechtstreeks op uit de heilige, onderaardse wereld, de onderwereld waar de zielen van de overledenen ook verblijven. Zo, hier zijn een enkele votieven van Colleen's plaats, maar ook een paar uit Duitsland, wat je inderdaad vaak ziet. De appels die op schoot. Het is bekend dat vrouwen de producten in nature gingen aanbieden bij de tempels. Nou, dat waren natuurlijk ook bomen, appelbomen die ze zelf hebben onderhouden. De verbinding tussen vrouwen en de plantenwereld is eeuwenoud natuurlijk. In de ijstijd verzamelden vrouwen voedsel en zij waren echt verantwoordelijk voor het verzorgen natuurlijk ook. Mannen gingen op jacht namelijk. Brood, die speelde ook een hele belangrijke rol, dus granen. En vaak zien we ook inderdaad in de votieven ook brood, of ze werden ook inderdaad brood werd als offer gemaakt. Het leuke is, brood in deze vorm wordt nog steeds ten noorden van Amsterdam gebakken en die wordt daar ook als duivenkaarten genoemd. Waarschijnlijk bakten de vrouwen voor Nederlandje, zoals overal elders, heilige brood in bepaalde bakvormen. Daarna aten ze soms samen hun gebakken goederen, broden tijdens een heilige maaltijd en werden ze zo één met de godin. Leuk is dat we nog steeds ook bij de kerk zien het brood wordt geofferd in de vorm van de hostie en alles en over. Dus deze beelden komen altijd terug. Breaking bread is een heel bekende natuurlijk. En overal zie je ook in Nederland bepaalde bakvormen. Ik hoef niet aan te denken aan speculaas. Alle bakvormen die ook vaak symbolen weergeven. Vandaag zien we dat de tempel, Nederlandse tempel, ook weer gevonden is en reconstrueerd in Colijns plaats. Hier zien we inderdaad beelden van de moderne tempel. En deze is eigenlijk geconstrueerd uit wat ze gevonden hebben, maar het is niet helemaal correct. Ze denken, er zijn mensen die zeggen, nee, eigenlijk, ze vonden helemaal niks van de pilaren. Waarschijnlijk zijn de pilaren voor Nehelenie, voor de tempel in Colijnspaat, oorspronkelijk van hout gemaakt. Maar deze constructie is niet zo oud. Ik kan geen datum vinden. Oh nee, 2005.
Nederland is nou een voorbeeld vanuit de tijd van de Romeinen en de Kelten. En dit is nu inderdaad vlakbij waar de oorspronkelijke tempel, dus ik denk dat het daar was. Zo, het is een replica van de heiligdom die tussen 150 en 250 na Christus in dat gebied heeft gestaan. In die tijd werd heel veel bezocht door handelaren uit Noordwest-Europa. Het gebouw is bedoeld als tastbaar teken van een tot een half eeuw geleden totaal vergeten verleden. Sinds de opening in 2005 is de Nehelenia Tempel uitgegroeid tot een toeristische trekpleister in Noord-Beveland en is nu een bekend icoon in Zeeland. De replica heeft brede erkenning gekregen als het tweede raam in de officiële kanon van Zeeland. Daarnaast is de tempel voor veel bezoekers een bijzondere plek voor bezinning en spiritualiteit. Ik heb begrepen, in het begin was er best wel protest tegen de aankomst van zo'n tempel. Men is daar vrij christelijk, maar en het kon alleen als model, maar niet. Maar langzamerhand hebben natuurlijk ook mensen hebben daar bezoek gemaakt. En langzamerhand maken ze daar ook offers in de vorm van bloemen. En daar is ook een moderne beeld van Nehelenia gemaakt. Hier is van Mikko Kriek. Hij denkt dat dit is zoals het in de oorspronkelijke vorm heeft uitgezien. Er zijn ook voorbeelden van de Romeinse, de Gallo-Romano tempels te zien in Archeon. Deze is eigenlijk gereconstrueerd naar een tempel in Kalk, dat is vlakbij Nijmegen, of in de tijd was Novio Magus genoemd. Maar bij Archeon is dit gewoon langzamerhand omgedoopt tot de Nehelenia Tempel. En wordt ook vaak gebruikt voor trouwfeesten. En daarbinnen is ook een beeld. Vrij trouw, dat is Nehelenia, zittend op een troon met een mand vol appels. Maar ik zat te denken van, ja, Nehelenia, dat is wel bekend, maar de Romeinse tempel, of wat ze eigenlijk noemen, de Gallo-Roman tempels, die zijn ook ergens in Europa te vinden. En in 2019 heb ik een bezoek gemaakt aan Trier. En daar buiten Trier, onderweg naar Luxemburg, is een hele mooie Roman of Gallo-Roman tempel in de buurt van Metzenberg. Hier heb ik foto's van gemaakt. The names of the persons who gifted the statues to Nehelenia show they were merchants from Italy, Cologne, Trier and Britannia. Traded in salt, fish, sauce and textiles. Other wares were ceramics from the area around the Rhine, terracotta figurines from Cologne and Trier, and wine from southern France. And as we've seen in the votives of Nehelenia, one of them, Marcus Exingenius Agricola, citizen of Trier, salt merchant in Cologne, has fulfilled his promise, willing and with reason. In the temple in Trier, there is een temple die is opgedragen aan Mercurius. En we weten natuurlijk dat Mercurius bij uitstek god van commerce, van handel. Dus ik vond het helemaal niet zo moeilijk om te denken van, nou, ik kan me voorstellen dat mensen uit Trier, die kwamen naar deze tempel, maar gingen ook
langs de Rijn ook handel voeren via wat Nederland is nu. En hebben ook misschien een bezoek gebracht aan de Helena-tempel in Zeeland. Nou, Trier was een Romeinse stad gesticht in de eerste eeuw na Christus en is gelegen aan de river Moezel, of Mozel, die bij Koblenz uitmondt in de rivier de Rijn. De Rijn stroomt verder natuurlijk naar Nederland binnen en is een van de grote rivieren die de delta vormt in het westen van het land. Daar is beeld van Mercurius, god van handel. En hier zien we, ik heb een gewoon erbij gedaan, ik kan zien, het is eigenlijk heel aannemelijk. Want dus we weten, het, hier is Belgica, dit is Germania Inferior, dat is natuurlijk nu eigenlijk Nederland, hier is even de delta. En hier Trier, die valt onder Germania Superior. Dus hier zie je inderdaad de rivieren komen naar Nederland binnen. Dit is de Rijn, Novio Magus, Nijmegen, Trajectum, dus Utrecht. En hier komt hij bij Katwijk. Maar hier zijn ook allerlei tributaries. En hier is natuurlijk Nehelenia Tempel. Vandaag de dag, ik heb net verteld, dat er zijn sommige mensen die zeggen van Nehelenia spreekt hen helemaal aan. En er zijn inderdaad mensen die hebben Nehelenia tot een eigen persoonlijke godin, deity gemaakt. En we zien ook langzamerhand dat mensen ook rituelen, devotions gaan ook vieren. Dit was een oogstfestival van Marjolein Marcus. Die maakte inderdaad, je ziet hier ook allerlei symbolen weer van Nehelenia. Met de zee verbonden natuurlijk. Maar ze heeft ook wilgen en daarbij handen hoe dat gemaakt of gebruikt. En hier zijn ook enkele beelden van een recente bezoek van Petra. Ze zit ook bij ons. Kan misschien iets meer vertellen straks over haar bevindingen. Maar we zien ook langzamerhand dat mensen ook hier offers gaan maken. Er zijn altijd bloemen aanwezig, heb ik begrepen nu. Dus ik denk langzamerhand dat meerdere mensen zien de Nehelenia Tempel bij Colijnsplaat Moderne ook als een plaats van pilgrimage. Nou, een van de boeken die ontzettend goed, als jullie iets meer willen lezen over Nehelenia, ik heb het boek van Annelien van der Meer heel veel gebruikt. Ze heeft een hele artikel geschreven, Onbekend maakt onbemind, Nehelenia van Zeeland en de onzichtbare vrouw om haar heen. Deze boek is natuurlijk nog steeds te koop en zeer aanbevolen. Dit is een andere boek van Gardenstone, jullie kennen Gardenstone, die is in Duitsland, woont in Duitsland, maar is bekend als Gardenstone en Gunny Fortes. Gunny Fortes Goos. Precies, dankjewel. Deze boek is ook echt aan te bevelen. Het is trouwens, ik heb het dus gezien bij bol.com, wordt aangeboden als een e-book. Waarom deze boek heel belangrijk is, omdat Guus of Gardenstone heeft ontzettend veel tekeningen gemaakt van de verschillende motieven en ook zo min of meer geanalyseerd wat zijn de inscripties. Dus echt, als je echt wil weten wat zijn de motieven, wat zijn de symbolen, dan is deze boek ontzettend belangrijk en zeer behulpzaam.
Er zijn ook een paar andere referenties. En als mensen deze, eigenlijk deze hele presentatie willen lezen, wel als waar in het Engels, is een artikel in Wiccanread laatst ook verschenen, maar dan inderdaad in het Engels. Heel Nehelinia! Ik denk dat het heel leuk is als mensen inderdaad, misschien kan ik jullie vragen ook beantwoorden. Want het leuke is dat Nehelinia, net wat ik zeg, Annelien van der Meer en Guus, voor mij zijn het twee heel belangrijke boeken, maar Annelien van der Meer heeft ook laatst veel over Maria Magdalena. Je ziet ook Maria Magdalena, ook die zit ook als een van de vrouwen, die werd gewoon als outcast. Dus ze ziet een hele grote verband nu met Nehelinia en vergeten goden, of ja, in dit geval van Maria Magdalena, de vrouwen, vooral sterke vrouwen, werden vaak als outcast en werden er genegeerd. En eigenlijk de laatste jaren is de rol van de vrouw, deze vrouwen, veel meer aan bod gekomen. En Annelien van der Meer heeft inderdaad op dit moment is een expositie in Katharijn Convent in Utrecht. En daar wordt ook veel verteld. En daar meldt ze ook inderdaad Nehelinia, al zijn de grote, of de matronen, de grote moeders. Daar heeft ze ook veel contacten mee. Dus de expositie in Utrecht op dit moment is ook een hele belangrijke, als je tijd hebt om daar even te gaan. Als je echt iets meer wil weten over de invloed van deze grote moeders of vrouwen, ook voor onze Nederlandse geschiedenis. Want Maria Magdalena in de kerken ook in Nederland, daar zijn prachtige beelden, maar geeft ook weer aan hoe ik zeg altijd van hoe deze vrouwen onze beschermers zijn. En Nehelinia heeft heel veel natuurlijk van nogmaals de drie dames uit Duitsland. En ik vermoed inderdaad dat de handelaren uit Duitsland, maar ook uit België. België was ook natuurlijk. Ik vertelde net over Tolleren. Ik vermoed ook dat Romeinen, die waren in Tolleren. Ja, daar is de Maas natuurlijk. Die komen binnen en de Roer. We weten ook dat, we zeggen, er zijn bepaalde goden en godinnen verbonden aan de grote rivieren. Dus de verbintenis is zo luid en duidelijk, maar de meeste mensen zien dat niet of zijn gewoon niet van bewust. Dus je ziet ook in Nederland bij Roermond ook weer tempels. Daar zijn ook veel artefacts. Nogmaals, hoe belangrijk Nederland was voor ja, de overtocht naar Engeland. En de Romeinen hebben handel gedaan, dat weten we. Vooral in tin. Ook cereal, tarwe. Maar wat de Romeinen hebben natuurlijk kunnen exporteren naar Engeland, was zout. Zout, weet je, gewoon het woord salaris, die komt inderdaad van salt, zout. En we weten dat inderdaad een zeer kostbaar commodity was, samen met peper. Maar zout en peper waren voor de Romeinen echt grote handelswaar. Dat zijn allerlei dingen die verbonden zijn. We vergeten heel veel van de invloed van de Romeinen. Natuurlijk, ik woon vlakbij Utrecht en vele mensen zijn niet bewust van het feit dat Utrecht is trajectum en de hele linies.
En wat er daar langs gekomen is, en daar vinden we steeds meer Romeins invloed, ook in Utrecht. Veel meer opgravingen gedaan. De Dom ondergrond, daar is een heel mooi museum. En daar zijn ook allerlei artefacts gevonden. En nogmaals, de Negellenië is zeer beïnvloed door de Romeinen. En je ziet inderdaad, de votieven daar zijn daar en de getuigen van. Dus dit verhaal kun je ook niet eigenlijk begrijpen als je een beetje van onze Romeinse geschiedenis kent. En ook hoe, wat de Romeinen hebben ook gedaan. Zij bouwden gewoon ook shrines, milestones voor allerlei ja, goden. Maar de Romeinen, de officieren, waren gewoon ingewijden van Mithras. En daar zie je ook Mithraeum. Dat is ook een hele grote invloed. Dus ook in Nederland. Maar daar moet nog steeds veel meer uitgezocht worden. Maar wat je ziet bij de Romeinen, ze noemen zich de local locus geni of genus. Maar de landgeesten, geesten van het land. En vaak worden als de Romeinen niet wisten precies wie het was, gingen ze gewoon dat symboliseren met een slang. Dus je ziet veel bij hun tempels een slang bij het afgebeeld. En dat is gewoon van, hey, hier is iets sacred. Of water, of inderdaad zout, of wat dan ook. Of zeer vruchtbaar. En daarom zie je inderdaad bij Trier ook een zeer vruchtbaar deel van Duitsland. De geschiedenis van Romeinse goden in Tongeren was Jupiter ongelooflijk aanwezig, maar in Trier zag ik gewoon het Mercurius, dus alle goden met Mercurius en uiteraard nu in Colleens plaats zien we inderdaad Negellenië. Petra, misschien kan jij iets vertellen over jouw bezoek aan de moderne tempel. Wat heb je daar gevonden? Hoe was het? Yeah, it was quite interesting because we were going somewhere else and then I made my boyfriend take a little detour to go there. So when we got there, the temple is rather small. So for him, it wasn't that impressive. And he was quite annoyed that we drove 30 minutes around it to go see it. He was expecting, I think, some big Greek temple or something. But it was nice to see that there was still like offerings made, like people came with flowers. The only thing that was a bit weird is that if you walked around the temple, in the ground, there was still like plaques with, I don't know if it was ING or all the sponsors that helped all build right. the temple. Yeah. So it kind of took away from the magic of it. But other than that, it was worth a visit if you're in that area. Yeah. And zag je inderdaad dingen die van offerings, die bloemen daar, waren dat door de mensen die beheren de tempel zelf of waren? Yeah, I didn't know. I tried to get in contact with them to see if we could maybe get like some guided visit. But they just said, oh, it's just open. You can just go in. So I'm not sure if the flowers were placed by them or someone that just visits it. But they were also really cool. So all the things they found. And there was also all the writing utensils that they used to carve. Dat is een hele belangrijke trouwens. De Romeinen die gingen heel vaak met een tablet van was. Daar kon ze gewoon inderdaad in allerlei dingen opschrijven. En kijk, de Romeinen waren, dat was heel goed van de Romeinen, ze gingen heel veel dingen opschrijven. Dat zie je inderdaad, die votieven, die zijn zo mooi gemaakt. En ja, eigenlijk, dankzij de Romeinen, is dit allemaal uiteindelijk bewaard. Anders hadden we helemaal geen notie van wat er daar afspeelde. I think that's the thing that we don't usually associate those temples with the Netherlands or Germany or something. You would think you would go to Italy or Greece. Yeah, exact.
En de Romeinen hadden natuurlijk, ze gebruikten heel veel van die kleine beelden en namen ze gewoon op reis natuurlijk. Ja, ik vermoed, wij zijn, dat is al jaren geleden, zijn wij een keer naar Bath geweest. En Bath is natuurlijk in de Romeinse naam Aquae Sulis. Ja. En dat was dus ook zo'n genus loci, ook zo'n lokale watergodin, zeg maar, die we nog kennen dankzij de Romeinen. Maar ze hebben daar dus ook in de buurt, en dat vond ik, daar moest ik aan denken toen jij die drie godinnen uit Duitsland niet zien, daar hebben ze ook een plaquette gevonden met drie dames naast elkaar. Oh, wat leuk! En dat doet mij dus meteen denken, als jij het over die matrona's hebt uit Duitsland. Ja, het was natuurlijk, dat doet mij denken, hoe oud zijn die dames wel niet? Want ja, natuurlijk zaten Engeland en Nederland in de laatste ijstijd aan elkaar vast. En was het één uitstroom van rivieren daar. Wie weet dat in Engeland ook wel heel normaal was om bij water iets te wijden aan de drie grote godinnen. Dus dat het niet eens specifiek iets met de drie rivieren te maken heeft, maar gewoon inderdaad met de maagdenmoeder en de wijze vrouw, dat die ja, vereerd werden bij watergebieden, zeg maar, ook bij bronnen, zeg maar. Want daar hadden ze dus echt, en dat was echt een hele oude plaquette, en inderdaad echt, op zijn minst steentijd. Dus dat is echt iets heel ouds geweest. Ja, inderdaad, het is de laatste jaren, toen, dat merkte ik gewoon toen met wat ik noem de Celtic Revival. Want veel werd verweten aan, of gewoon zeggen, ja, dat is allemaal Celtic. Maar de meeste van dat, deze soort beelden zijn prehistoric. Ze zijn echt veel ouder. En dan maak je ziet dat ook bijvoorbeeld in Newgrange in Ierland. Dat mensen denken dat Newgrange Celtic is. Die is ongeveer 3000 jaar ouder. Maar wat je ziet, en dat had ik inderdaad even vergeten, maar in Nederland heb je de hunebedden. En de hunebedden zijn waarschijnlijk door de bekervolk gemaakt, whatever. En daar zie je inderdaad de bekervolk ook in Zeeland. Daar zijn overblijfselen. En ze zeggen inderdaad, waarschijnlijk de bekervolk hebben ook waarschijnlijk daar, ook in Nederland, niet alleen in Drenthe, maar ook verder richting Zeeland ook een rol gespeeld. En daar zie je absoluut de verbintenis. Ook met de urnen, ook de funerary rites van de bekervolk, die waren ook zeer verbonden met aarde, water, lucht en vuur. Maar het leuke is dat je ziet hoe de elementen ook een zeer belangrijke rol spelen. En voor de Romeinen was het ook heel belangrijk voor navigatie, voor het meten en voor het reizen enzovoort. So, ze moesten natuurlijk wel weten wanneer waar springtij. Het volgen van de maan natuurlijk, dat kon je ook. De Romeinen waren ontzettend goed met het meten en het volgen. En veel, maar wat eerder bekend was, kijk, de Metonic Cycle was gecodificeerd door Meton uit Athene, maar de Metonic Cycle was veel, veel, veel eerder bekend. De Metonic Cycle is de 19-jaar cyclus van de maan. En dat was heel belangrijk. Nou, ik denk dat de matrona ook, daar zie je ook inderdaad de link, ook met de maan, de hele fases van de maan, landbouw. We weten nog steeds dat de landbouw gereguleerd is door de maankalender. Vaak heeft de kerk geprobeerd dat allemaal te sussen natuurlijk. Want ja, natuurlijk, het christendom is een solar religion. Ja. Maar je ziet heel veel van nu, inderdaad met midwives tales. En wij hebben dat ook gezien met weerspreuken. En al dat soort nursery rhymes. Al dit verborgen soort wijsheid. Maar het gekke is dat het inderdaad niet in Nederland als de schoolboeken kwam. En dat is heel jammer. Ik denk ook,
Het is zo typisch, jij zei ook van dat de bevolking in Zeeland, hè, die zijn nog heel religieus, die waren helemaal niet zo prat op een tempel gewijd aan een watergodin, zeg maar. Dus er zit nog steeds een bepaalde angst voor het onbekende in, voor niet alleen sterke vrouwen, maar ook vrouwen die met iets mystieks bezig zijn. Ja. Want mystiek is zeker in het nuchtere Nederland is iets heel engs, zeg maar. En dat geldt zelfs ook voor Maria Magdalena. Ook die was veel meer de mystieke kant en van het mysterie. En het niet begrijpen, waar alle mannelijke volgelingen van Jezus, ja, die wilden het allemaal opschrijven en die wilden het allemaal in regeltjes vatten en die wilden het allemaal duidelijk hebben. Terwijl Maria Magdalena, heb ik van Jacob Slavenburg begrepen, die heeft daar ook heel veel over geschreven. En die gaf aan, het is de mystieke kant die zij belichaamt. En de mystieke kant is voor heel veel mensen moeilijk te bevatten. Dus ik denk dat dat ook iets is van angst voor het onbekende, angst voor het mystieke niet weten, zeg maar. Hè? De kunst van dingen voelen, maar het niet weten, hè? Of weten dat je niks weet. Dat vinden mensen lastig. Ze hebben het liever in drie regels in een boek of zo. Ja, zeker. Ja. Bijvoorbeeld in de kerken in Limburg gingen mensen bijvoorbeeld een blessing vragen voor een voetbaltoernooi of voor een nieuwe winkelopening of wat dan ook. En je zag dit heel veel. Maar dat werd verboden. Op een gegeven moment de kerk heeft gezegd, nee, dat gaan we niet doen, want dat is allemaal hedens. Ja, dat was zeer hedens. Wij zetten het bij de goede eind ook. En ik merk nog steeds in Limburg, en dat heb ik met Peter ook laatst over gehad, in Limburg kan je best wel over spiritualiteit spreken, maar als je over hedens praktijken of paganistische gebruiken, zelfs als je zegt, dit is, je gaat inderdaad bij Maastricht en je kijkt bij de labyrinth bij Sint Servatius, of dan is het is niet bespreekbaar. Het is de weg naar Jeruzalem, maar een labyrinth heeft niet en mag niet over de mystieke reis die wordt gemaakt als je door de labyrinth loopt. Nee, dit is de weg naar Jeruzalem. Dus er is nog steeds een hele zeker binnen de katholieken, een beetje van, nou, daar willen we niets van weten. En ook de angst. Bij de protestanten is het gewoon, dit is allemaal lariekoek. Weet je wel, dus dat is de andere kant. Dus nu krijg je de strijd van heel veel mensen die zeggen, ik voel dat, en daarom is het leuk dat Nederlandia wordt steeds meer belangrijk, ook voor ons als beeld. Ja, dus ik hoop dat het ook dat inderdaad het verhaal van Maria Magdalena wordt meer gelezen en begrepen. Want dat is rechtstreeks een koppeling van hoe langzamerhand vrouwen ook in de kerk krijgen steeds meer aanzien en acceptatie. Even terug dus naar die duifkater. Die was niet alleen in Zaanstreek, maar ook in de IJmond bekend, waar ik vandaan kom. En het is niet rond, maar een ovaal brood. En eigenlijk was het meer de vorm van een schenkel. Dus zeg maar ovaal met een puntje aan weerskanten. En dat is waarschijnlijk een in brood vertaalde. In die vorm. De vorm is behouden gebleven, maar in plaats van dat het echt vlees en bot was, is het een brood geworden. Ja, dat zie je natuurlijk ook met speculaas, wat ook oorspronkelijk offers zouden zijn geweest. En daarna in koekvorm, in koek, nog uitgebeelde andere vormen zijn. Ja, ja. En waar de naam vandaan komt, geen idee. Duivenkater. Je kan er van alles in zien, maar of dat echt etymologisch correct is, dat weet ik niet. Nou, op Wikipedia staat wel een klein stukje. Er staat dat het misschien afkomstig is van het Oud-Germaans. Deuvelskakor, duivelskoek. Bij de negen werelden hebben wij zeker ruimte voor de Helenia. En zij komt ook vaak voor in onze rituelen.
En voor mensen persoonlijk als op reis gaan. Het is een hele opportunistische manier van werken met de goden. Mm-hmm. Je offert aan de Hellenia voor een goede overgang, een goede business deal en dat soort zaken. En het feit dat zij een vrouwelijke godin is, dat is niet belangrijk in deze. Ze is inderdaad gewoon roerganger en zorgt voor een goede overgang en de zorgzaamheid. Misschien ook een vrouwelijk trekje. Dat soort zaken. Maar een tempel, zoals Petra al zei, met leuke commerciële platen erbij, gesponsord door, et cetera. Laat maar gewoon lekker gaan. Ik zou zeggen, je hebt je eigen altaar. Het gaat om je eigen intentie en je eigen focus. En gewoon lezen over de verschillende godinnen en goden, zou ik zeggen. En die gewoon in je hart sluiten. En werken ermee, zou ik zeggen. Maar een tempel, ja, over het algemeen zijn, is die energie zo vervuild. Dat, ja, wat kan je er verder mee? Ik zou zeggen, creëer je eigen tempel in jezelf. Of desnoods in je tuin, als je de ruimte hebt. Dat is eigenlijk bijna my three cents, als heiden zijnde. Ja. Ik weet niet of Ben is er ook nu. Ben is de International Coordinator voor PFI België. Weet jij iets meer over Tongeren? Tongeren is eigenlijk een heel sterk bouwwerk geweest van Romeinse invloed. Vooral in dat België, het land van de Eburonen. Zeer sterk gekend ook door de leider van de Eburonen, de Vercingetorix, met zijn strijd tegen de Romeinen. Er is inderdaad heel wat opzoekingswerk gebeurd in Tongeren. Heel wat blootgelegd, waaronder ook inderdaad heel wat, hoe kan ik zeggen, sites die verwijzen naar paganistische en heidense tempels die er zouden geweest zijn. Wat betreft de genus loci, daar is eigenlijk weinig over gevonden of weinig over bekend. Ik heb daar toch weinig over teruggevonden. Er is inderdaad die tempel van Jupiter, maar waar men nog altijd enigszins in discussie is van, ja, klopt dit wel? We hebben een beeld gevonden, maar het volgens een aantal mensen wijst het duidelijk naar Jupiter. Volgens een aantal andere zaken die ik gelezen heb, blijft daar toch nog wel enige discussie, omdat ook, en dat heb je ook al aangehaald, Tongeren ligt zo'n beetje op een kruispunt. Een kruispunt van enerzijds een vrij grote oostelijke invloed, die van het Germanië stuk toekwam, en eerder de zuidelijke invloed die dan vanuit wat op dit ogenblik het Zuid-België-Frankrijk is. En men vermoedt dat daar redelijk wat contaminatie is van goden her en der door elkaar. Vandaar dat een zeer duidelijke afleiding van, zoals je meestal kan vinden, omdat goden of tempels toegewezen zijn aan bepaalde goden, dat je kan ook terugvinden in inscripties die in die tempel zichtbaar zijn, of in votieven die in die tempel staan. Dat hebben we in Tongeren toch veel minder. Het is zeer duidelijk dat daar ook Mercurius een zeer belangrijke rol heeft gespeeld. Maar ze hebben ook gedacht dat Isis en Amon ook invloed heeft gehad uit Egypte. Dus het is net wat jij zei, ook een mengeling. Maar dat zie je bij de Romeinen ook. Ze konden heel snel dingen assimileren. Of het Cybele was, Cybeles. Of het inderdaad, in Engeland heb je inderdaad ook een paar Keltische goden, of waarschijnlijk Keltische goden, die zijn geassimileerd door de Romeinen. Cocidius bijvoorbeeld. Dus net wat jij zei, Ben, er is een menging. Maar de Romeinen waren ontzettend goed. Heel veel van hun invloed komt uit de Etruskens natuurlijk. Maar ze waren goede reizigers natuurlijk. En ze konden inderdaad goed al dingen opschrijven. Maar over de Hellenia. Ik ben nog niet achtergekomen waar, als de mensen de overtocht maakten vanuit Nederland, van Colleensplaats, de Zeeland, waar ze aankwamen in Engeland. Ik heb het even vergeten om het even op te zoeken. Maar de Bath een zeer belangrijke rol speelde, was zeker met Bath en Winchester. Winchester was ook een zeer belangrijke handelsplek. En Cornwall, maar Cornwall, dat was een hele grote of bekende plaats voor tin. De linies,
Dat is niet alleen Nederland, maar ook België en door naar Duitsland. Die zijn nu erfgoed van de United Nations. Goed, ik denk dat we Priapus van Tongeren, kijk eens, dat is het. Wat Tongeren betreft, Tongeren heeft uiteraard wel een heel goed en heel degelijk museum, het Gallo-Romeinse museum. Ja. Dat vrij goed aangeschreven staat, ook internationaal. Vandaar ook dat ze het vrij makkelijk hebben om met andere grote museums, waaronder British Museum en dergelijke, om daar samenwerkingen mee aan te gaan en daar heel grote en degelijke tentoonstellingen op te zetten. Ik denk bijvoorbeeld, vorig jaar is er een geweest op Stonehenge, een aantal jaren is er eentje geweest rond de Vikings. Dat zijn dus inderdaad wel hele, hele goede zaken. Dat de Romeinen daar zeker waren in Tongeren, dat staat vast. Maar Romeinen zou je kunnen de master blenders noemen. Dat waren de meesters in de kunst van alles te laten samengaan. En zo weinig mogelijk de lokale mensen tegen het hoofd te stoten. Dus als we die mensen niet tegen het hoofd kunnen stoten, dan gaan we een deel van hun goden bij ons incorporeren. En dan loopt dat allemaal wel zoetjes. Dus dat was zo een van de eigenschappen van de Romeinen dat ze hadden. Deze hele artikel in het Engels in ieder geval is in Wiccanrate verschenen. Ik heb geprobeerd inderdaad voor Wiccanrate, voor ons Engelse publiek, ook iets meer te vertellen over een stukje Nederland.